Jongens. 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 Weet je wat vandaag het jood is? Nee? Echt net? Ik zal het je vertellen. Het is jood Dierendag. Ja, je bent jood jeetje. Wat is het dan spietig en dat moesten maar 1 of 2 keer jeetje binnen. Zo, wacht. Zo, hier heb ik een lekker blokje cheese. Omdat het joodfeest is. Hier. Als ik word sneu, vind je me net? Dan ben je maar 1 of 2 keer jeetje. En dan is alles wat je hem krijgt zo'n lietsblokje cheese. Is wat? Je hem krijgt van mij een mooi grut cadeau. Ja, ik ben Savaron. Oh. Jongens, en dan mag je hem in het tuskentiert even mooi naar de televisie, ja. Ja. We gaan hier maar zin naar school reizen. We gaan helemaal. En je? Bij ik? Hast du niet? Ja, toch? Tja, ben ik 8 maanden. Ja, maar ja. Maar wat denk je dat is de leukste feest? Ik weet net, ik ben in Noordwest. Ik heb net. Hey, hallo. Hey, hoe is het met je? Wat leuk dat je er weer binnen. Hoe is het? Goed. Ja? Rien krijgt dus schoolreisjes. Ah, best wel best. Nee, maar... Ah, matje. Minke, wat heeft er bij die? Een taart. Is jullie of zo? Ja, dus ik denk, ik neem wat lekkers van je mooi. Dat ziet er wel lekker uit. Hoe oud bist du? Jong, reed maar eens. 22. 23. Nee. 22. Ja. Oh, wat hè? Tja. Nee, hè? Nou, lekker eten, jongens. Lekker. Het is jammer dat je maar 1 keer hier bent hier. Ja. Met mijn vakken werken. Dan ben je zo gauw oud. Ja, Jorrit en Marieke treffen het maar. Ze mij en Minke helpen de bisten van Aquazoo te verzwargen. En dan krijgen ze echt nog taart. Dan hebben we de taart mooi. Nou jongens, aan het werk. Zo, daar zit een zwaar te breden op haar nest. Wanneer komen die A en 1 zit? En ze zitten nou nog op, dus ja, wanneer ze precies uitkomen, die alleen, dat weet ik net. Dus trouwens, bij een heel soort beesten wist ik net precies wanneer ze geboren binnen. Hè? Dus ik kist ik nooit een jedi vieren. Dus je poes Mikke die krijgt altijd het lekkers als hij is. Ja, dat kist wel. Als het wist wanneer het beest geboren is, dan kist dat vieren. Ja, van een heel soort wilde beesten weet je dat net. En dan weer er een mevrouw Winter uit Tsjechië en die vond het alles wel een beetje jammer. En die had beesten daar betocht. Dus al 74 jaar lang. Dus dat is nou elke jaar op 4 oktober. Een dag speciaal voor beesten. Waarom is het 4 oktober? Nou, dat is een leuke vraag. Er wie een man, Franciscus van Assisi, die is nou hillig. En die is op 4 oktober stommen. En Franciscus van Assisi, die zet hem heel erg in voor de beesten. Daar wie er heel goed voor.
Dus een beetje wat Sinterklaas is voor de bijen, wie Franciscus van Assisi voor de beesten. Dus daarom is dat 4 oktober worden. Heb ik nog lietse beestjes in het park die geboren binnen? Ja, we hebben jonge rendieren. Nou, die best wel schattig. Zullen we daar even zien? Ja. Deze memzwaan had de aaien al uitbreiden. De laatste lietse rendierken. 18 dagen. Nou, in de maart krijg je heel veel beesten, krijg je jong. En je bent 2 weken geleden ben je 2 lietse rendiertjes geboren. Schattig, hè? Ja. Drinken ze ik bij de mem? Ja, ik ben bezig bij de mem drinken. Dus die mem die heeft tepels, of ja, een jaar, zeg je dan. Hè? Ik ben kool bijvoorbeeld, zeg je dat. En dan komt melk uit en dan drinken ze. Maar ze dat raar. Ja, het is nou mooi tijd, dus ze zijn ontzettend in de ruis, ze zijn aan het verjering. En dat liep het net zo mooi, maar dan komt in één keer al hier, dat valt eruit. Dus het hangt in grote plukken erbij. En de andere, al dat donkere, dat is voor Sjennersboertjes, en al die mooie nieuwe jurkjes. Waarom groeit je geen gees? Nou, het is nou kijk naar de winter, dus ja, ze het meeste gewoon ophieten. En het mag nou opnieuw in zitten worden, dus daar zitten we mee aan de gang. Waarom was ze hier bij het gewei? Elke jaar krijgen ze nieuwe hoorns, nieuwe gewei. Dus Helemaal dat, helemaal nieuw. Dus dat wordt dan elke jaar helemaal, dan werpen ze dat al aan, dan laat dat gewoon in het verblijf. En dan groeit dat weer helemaal nieuw en er zit er eerst nog vel omheen. En als het dan helemaal klaar is, dan wordt het vel er al aan. Dus dan gaan ze het CMBM met zijn, gaan ze skering en dan gaat het vel er al aan. En dan hebben ze gewoon een mooie witte gewei. En dat is dan steeds maar in de jest en in de winter. Dus in de jest dat ze weer maar de wiefkespering maken. Dan moeten ze ook maar oormandjes vruchtje kennen om de wiefjes te krijgen. En in de winter moeten ze natuurlijk ook vruchtje kennen om eten. Want er is in de winter net zo volle eten in het wild. Dus dan hebben ze dat gewei nodig en dan is het helemaal klaar. En dan na de winter dan valt het al en dan groeit er weer nijen in. Weet je ik wil net hier binnen? Nou, dat weet ik net precies. Deze lietse rendiertjes die zijn allemaal geboren. Dus die datum die schrijven we natuurlijk wel op. Maar alle nieuwe beesten die geboren worden. Maar we houden dat net precies bij dat we hun jullie vieren of zo. Jouw hem zeker wat lekkers wat het beste dag is? Als je kijkt, alle dagen het lekkerste wat we van ze hebben. Dus het is eigenlijk voor hun elke dag het beste dag. En we hebben wel eens iets bezocht. Bijvoorbeeld hebben we de bevers en ananas jong het beste dag. Maar dat vonden ze eigenlijk dan net niet zo heel lekker. Ik ben dol op ananas. Ja, maar dan ben je geen bever. Nee. Dit is Kjeld. Kjeld is een Fries kinder. Zijn vachtjochter krikt als bij de rendieren ook net zo mooi uit. Dat komt door de tijd van het jaar, maar ook omdat Kjeld al heel oud is. Hij is dit jaar 30 geworden. En daarmee is hij misschien wel het oudste Frieske hinder dat er bestaan had. Hier ben je al je geiten. Er zijn 400 geiten. Als de lammen bij telt binnen er 600. Ja, hier ga je voor mij. Hier stiet er achter, die brunige, maar die kan nou net goed zien. Die lijkt onder de witte. Ja, de bruin ben vaak wel speciaal, maar als wij je bruin niet bent, de wit meer speciaal.
Nou, ik heb de jonge lamke voor een flesje en ik lees aan de speen. Dan ben ze correct bij de guide bij. En dan doen we ze in het hokje, dus op het grutter en zo. En als de guide ze net wil, dan moet ik zo'n flesje aan. Ja, daarom jou ik zo vaak een flesje. Nou, kijk, als wij weten wat onze mem is, dan gaat het eigenlijk ik wel lam. En die zeggen dan, ja, ze drinken ik wel bij vreemde mem. Maar het vaakst komen ze bij hun eigen mem. Ze kent ik aan de geur ook. Mijn klasse kwam hier heen. En nou, dat gebeurt als nooit. Het is heel snel. Hoeveel lang hebben jullie dan? 100. En als er weer dan 1 bij wordt geboren, dan hebben jullie weer 600. 1. Wat gaat je? Mag ik er ook in? Tje, daar zit de emu op het nest. Zie daar. Oh ja. Zij had de aanlijn en dan zit hij die uit te bereden. Hij? Ja, hij. Zit dat verdeeld? Zij laat de aanlijn, hij breedt ze uit. En dan na een dag of 50 dan komen de aanlijn uit. Hey, weet je hoe zo'n aanlijn eruit zit? Nee. Wat denk je? Volgens mij gewoon wiet. Gewoon wiet, dat is een heenaalij. Ik heb geen flauw idee. Nou, zeker in je sjen letten. Ja. Heb je verschillende aalien en dit is die van de emu. Dus hij lijkt het nou super wel zwart. Maar als deze is van vorig hier. En als ze hem krijgt lijn, dan is hij nou, een beetje zo gring. Dat is deze kleur eigenlijk. Lijkt het er net op. Wist hoe dit van wezen? Ik van de emu. Nee, het is van een nandoe. En een nandoe is ook een loopvogel. Kijk, dus de emu. En dan gaan ze een beetje lietsen en die leven in Zuid-Amerika. En de emu leeft in Australië. Dan kan je nou meer. Deze die mij wel kennen. Lijkt het wel van Stien. Dat is net. Die vogel hebben we gehoord als jongen. Een zwaan. Ja, zit op het nest. Het is een zwanenallee. En oh, dit is ook wel heel apart. Weet je wat voor vogel het dit is? Nee. Een oele? Nee, het is net van een vogel. Ik houd hem van het lapje. Dat is van een schildpad. Die lees ik al aan. En een oele zoals al, hè? Ja. Dit is wel een oele-allee. Dat is van een konijnuiltje. En dat zijn echt hele lietse oeltjes. Dus hier lees ik hele lietse aaikes. Ja. En dan heb je nog een allee. Die is van de... Die is van een rasse stekelstaart. Dat is een eindje. En de gewone eind, die lezen wat gringene allee, gewoon wilde eind. En die rasse stekelstaart die heeft dus dit allemaal spikkeltjes. Dat doen ze vooral om elkaar te begroet zien. Dus ja, dan praten ze eigenlijk maar om elkaar. En ik, ja, als ze boos ben, dan doen ze het ik wel. Maar vooral als ze elkaar weer schurren. Waarom zit dat nest zo heeg? Het is veilig. Het is, de kun je zelf makkelijk heen vliegen. Maar afdieren, die kunnen helemaal niet bijkomen. Het nest van de jerrebarren bestaat uit takken en twijgen.
De binnenkant wordt beklaaid met gas en oorfienplantengoed. Soms broeken ze plastic of papier, maar krijgt wat ze in de buurt vinden kennen. Een nest is ongeveer 1 meter breed en wordt bouwd op het oude nest. De jonge mansjes die het voor het eerste nest bouwen, doen het soms op de meest gekke plakken. Zoals hier bij deze zonnepanelen. En denk je dat dit wat worden zal? Hij leeuwt er zelfs ik net meer in. Hoeveel aan zitten er in dat nest? Nou, hoe vol het erin zitten weet ik net precies, want ja, dat is te heeg, dus dat kan ik net niet zien. Maar ze lezen meestal 4 wel al aan. En dan bereden ze daar ongeveer 33 dagen op en dan komen de jongen uit. Weet je hoe die lietse jonkies hoe die eten krijgen? Nee. Dan kijk bij die rendieren, die kregen melken, hè? Ja, zo'n ooievaar natuurlijk geen melk, ja. Dus het oud, dat kwart, dat eten op. Dus die spuit eigenlijk eten uit en dat eten de jongen dan op. Eeuw. Ja, een beetje vies, hè? Ja. Maar ze groeien er wel heel goed van. Na 6 weken, dan hebben ze al een maximale gewicht gekregen. Hoe zwier? Nou, ze zijn ongeveer als ze volwoeksen met een 3,5 kilo. Wow. Wat ik wel, want in augustus dan moeten ze onderwijs naar Afrika, want dat is in de winter. En dan in oktober dan komen ze daar onder. Uit een aai kroepen, daar wist wurg van. Sjoch, dit liedske had honger. Had neem nog wat? Zullen wij eens even bij een nest van jonge jerbarentje? Kijk. Hoe oud ben deze nou? Nou, ik weet het net precies, want als ze heel iets binnen, als ze krijgt op de aard binnen, dan zit ze heel plat op het nest. En dan ben ik nog keel, dan hebben ze nog geen vjerkens, dus een sjubbe ze net. Maar dit is nou, ik denk dat hij toch wel 3 weken oud binnen. Is er een jarig, hoera, hoera. Jongens, zorg eens wat ik voor hem kocht ha. Een mooie nieuwe kooi. Dat ben je niet dagelijks. Zo. En gossen. Zo. Oh. Zo. Nou zit je mooi veilig hier naar je onderkomen. Hè? En er is een molentje. En ik ga voeren en wetter. En je mag zelfs zaagsel. En hier, dat kan een mooi piatje. Ja? Ja, doe maar. Doe maar draven. Ja. Ja, doe maar.